De term Rayo ligt in de context van Rwanda te verwijzen naar Rayen Sports Football Club, een prominent voetbalclub in het land. Rayen Sports FC, opgericht in May 1965, is gevestigd in Kigali en speelt this wedstrijden in het Kigali Pele Stadium. De club heeft meerdere titles gewonnen in de Rwanda's Premier League en staat bekend om zijn trouwe en gepassioneerde supporters. Als geopzoek bent naar recent wedstrijden of hoogtepunten van Rayen Sports, zijn diverse video's beschikbaar. Bijvoorbeeld, de wedstrijd tegen a PRFC eindigt in 1-0 gelijkspel. Daarnaast is een TikTok video die de nieuwste ontwikkelingen en wedstrijden van Rayen Sports in 2020 verbilligt. Als geopzoek bent naar specifieke informatie over Rayen Sports of een andere entiteit genaamd Rayo in Rwanda, laat het me dan weten zodat ik je verder kan helpen.